guys, vanaf een quick dan maken. Get ready with me because I need to. Ik heb weer gewas. En ik heb maar dit top aangetikt. En dit nog goed. Die boom. Oké. Dit moet nog maar. Oké, goed. Kom, hi guys. Jala, die is nou hi guys. Die is nou in de kan je het is nou in de en als jullie wat zo zeggen, oh, dit was gewassen. Nou, ik ben later. Ik ben gewassen. Ik ben uit meer. Nou, zo ja. Ze gaan me aangelegd, zeg maar. Van, zeg maar die uitrust meer. Hoi. Oei, mijn nek. Nee. Waar, hé, waar? Ja, ja, mijn vriend wil wel aantrekken. Weet je wat kan je me dan niet? Zijn nou naar nachtkinderen? Voor wat dan? Ik wacht. Oma wil even een keer aan het 5 keer. Maar ik aan de wafel. En dat ook maar met kakan. Ik wil gaan met de poepen gedaan om de geit. Zo ja. Ik heb al ik had een story klaarmaken. Nou, zo was het die. Ja, maar dat ik een story gepost heb. Oké, maar het vergeet me niet zo mooi. Had ik die story gepost heb. Oké, maar ik heb die story delete. Van de was wappazie en I think guys, you know what? You know what? Was nou, ik maak nog schrikken uit die goede. Ja. Zo easy lijkt die wat was nog meer maar kijk. Kom ik. Daar staan, daar lijkt het ook naar me kijken. En hij vangt er ook op zo goed aan. En die klonk is bij je stoot. Hij holt ze maar weer, hij holt die op en die plakken schermen uit. Hij kan goed kiezen, kan zo. Maar ja, gaat langer als mijn vriend zijn. Ja, maar ja, gaat langer als zijn ries zijn, no? Oké, ja, oké. Als ik zag in. Ik zei maar, dat is langer als ries zijn, Maar ja, maar mijn gaat afgelopen. ja, mijn theorie, maar ja, was toch niet. Maar ik breek nog af omdat ik bolas. Ja, haren was zo niet. Nu maar eens gaan. Oeh, guys, ik is. Nog een beetje af. Vaat hij nog eens even. Jimos. Oh, ja, zeg. En die madden waren. Zie je, ik heb nog niet haren goed en er is weer wat haren belangt of veel, because als ik niet. Waarom kun je het zo delen aan? Nog nooit. Maar op blank, klaar kan er niet zien hier belang. Nee, jouw haren was die aan. Oké, dan gaan we fijne of auto's spelen als ik klaar zijn. Zullen we ook klaar met tanden gaan? Gaan we maar eens zeggen. Die kan we niet post. Zullen we maar eens zeggen was? Gaan we maar eens zeggen wie moet tolken komen. Guys, ik is klaar. Oh, gaan we meer gaan? Ja, man. Ik is klaar. We vallen af. Waar heb je gaan? Af, ja. Ik ga niet af. Ja, Nico, waar? Ik ga niet af.